Daar gaan we zeker niet koken. Nee. 10 kunstenaars uit Rotterdam en Berlijn zijn hier op dit terrein in Rotterdam-Krooswijk een nederzetting gestart. Nou, hier zat vroeger de betoncentrale en binnenkort komt hier een nieuwbouwwijk te staan. Maar, zegt ze, dit terrein is uitermate geschikt voor een heel tof kunstproject. Dus wonen ze hier de komende 5 weken. Dit is een kunstenaarsproject. Dat heet IPIHAN. Dat is een afkorting van If Paradise is Half as Nice. En dat komt er eigenlijk op neer dat ze met z'n allen bij elkaar komen 24/7, dus ze werken niet alleen samen, maar ze wonen ook samen hier op deze plek. En met z'n tienen deze plek gaan ontdekken, exploreren. Wat is hier allemaal? Als je maar goed kijkt, een heel inspirerende plek. Daar kun je een hele hoop mee. Nu zijn ze hier op maandag aangekomen en er is op dit terrein qua voorzieningen helemaal niks. En dat is best wel lastig, hè, als je hier 5 weken moet verblijven. Dus zijn ze nu keihard aan het bouwen. Als er niks is op zo'n terrein, vergt natuurlijk het een en ander om te bouwen. Dus de wc, de douche. Dus we hebben een oproepje geplaatst van mensen of ze nog ergens een wc-pot hebben staan. Dus we hebben er 2 van gevonden. En daar omheen een hokje bouwen. Kijk, ja, met de dingen die er zijn. Dingen die jullie hebben gevonden? Dingen die we hebben gevonden. Gewoon pellets natuurlijk, logisch. Maar nou ja, nu dat riet ertussen is natuurlijk, maakt het eigenlijk helemaal af. De douche. Eigenlijk hetzelfde verhaal. Pellets. En een kraan. Ja, een soort van, hoe heet het? Kampeerkraan. Op het dak ligt de 50 meter tuinslang op een zwart dak. En zo, als je aan het einde van de dag gaat douchen, heb je nog een beetje warm water. En nu hoor ik mensen thuis al denken, waarom hier slapen als jullie ook gewoon uit Rotterdam komen? Ja, we hebben in de afgelopen jaren, waar we dit project natuurlijk vaker hebben gedaan op andere plekken, vooral in Oost-Duitsland, gemerkt dat niet alleen maar er zijn, dus 's ochtends aankomen en 's middags weer weg, maar ja, dat er de hele tijd te zijn, de hele tijd met z'n allen ook. Het is niet zo dat we werk maken met elkaar, dus ieder werkt voor zich aan zijn of haar eigen dingen. Maar het project zelf is wel een gezamenlijk ding. 24 uur per dag op het terrein waar je aan het werk bent, dat is eigenlijk zo waardevol gebleken. En zoveel interessanter dan wanneer iedereen om 6 uur weggaat en dan weer een eigen programma heeft en de volgende dag weer terugkomt. Maar waardevol voor de inspiratie? Of? Ja, om elkaar te inspireren, maar ook om constant omgeven te zijn door waar je mee bezig bent. En dat niet in stukjes wordt gehakt of wat dan ook, voor dat je aandacht wellicht nog weer ergens anders is, maar gewoon helemaal op deze plek. Hij legt uit dat ze op deze manier tot werken komen die ze waarschijnlijk in hun eigen omgeving niet zouden maken. Nu kan ik me heel goed voorstellen dat je super nieuwsgierig bent geworden. Nou, goed nieuws! Je bent van 21 tot 23 augustus van harte welkom om eens te komen kijken naar wat ze de komende periode allemaal gaan maken. Maar wat je dan kunt verwachten? Nou, dat is nu nog niet zichtbaar. Dat is ook niemand bekend nog. Want dit is dus niet een zogenaamd plangebonden ding. Dat je van tevoren, zoals een architect, een plan maakt en dat gaan we dan uitvoeren. En dat is juist het spannende.